Van 1914 tot 1918 was er in Zuid-Vlaanderen de Eerste Wereldoorlog. De wapenstilstand van de Eerste Wereldoorlog werd door de Duitse Esberger en Müller en de Franse maarschalk Philippe Pétain op 22 juni 1918 getekend. En de soldaten konden naar huis. De afloop van de Eerste Wereldoorlog op 11 november 1918 betekende voor IJsendijke geen zinsrust, omdat België claimde dat Duitsland en Nederland als herstelbetalingen Zuid-Vlaanderen hoorden over te dragen aan België. Nederland reageerde trefzeker en koningin Wilhelmina voerde het verzet tegen de mogelijke annexatie op directe wijze. Dominee Jacob Nicolaas Baptist uit Aardenburg werd door koningin Wilhelmina aangezocht om het anti-annexatiecomité op te richten in Zuid-Vlaanderen. Van 1919 tot 1921 speelde Baptist hier de leidende rol in. Ook notaris Nys uit Oostburg was in deze actief en ze deden een verzoek aan de Belgische vluchtelingen die in Zuid-Vlaanderen woonden op 19 november 1918. Het werd een feestelijke dag voor IJsendijk. De Nederlands hervormde kerk van IJsendijke, die in 1612 werd gebouwd in opdracht van prins Maurits, had vanaf 1911 tot 1914 dominee Jacob Nicolaas Baptist als predikant. Zijn boekje uit 1919 was een pleidooi voor de Zuid-Vlamingen, dat ze Nederlander zijn en blijven. De dominee woonde een tijd in IJsendijke aan de markt, waarvoor het huis toen is verbouwd met de huidige gevel. En dominee Baptist was ook de schrijver van het Zuid-Vlaamse volkslied Van Deer tot Hontenisse.
Hij bevorderde de regionale vaderlandslievendheid en folklore door het organiseren van de Oranjefeesten. Dit laatste werd ondersteund door het Hof. En koningin Wilhelmina bezocht in die tijd dan ook herhaaldelijk Zeeuws-Vlaanderen en IJsendijke. Op 11 november 1918 werd het verdrag van Versailles getekend door Duitsland en de Entente landen. Hierbij was de Eerste Wereldoorlog officieel ten einde. Na 1921 heeft Baptiste de functie aanvaard van inspecteur van het lager onderwijs in Middelburg. In 1946 is hij op 70-jarige leeftijd in Den Haag overleden.